10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 en 20, 21, 22, 23, 51 nesten. U telt alleen nesten, hè? Niet het aantal kuikens of wat erin vliegt, uitvliegt? Nou, bij die huiszwaluw is het zo dat het natuurlijk lastig om bij die nesten te kijken hoeveel dat erin zit. Van die nesten blijven we ook af. Wij tellen gewoon puur de nesten en kijken of ze dan bewoond zijn. Het geeft wel een goed beeld hoe het gaat met de zwaluw. In mijn optiek wel. Want nog niet zo lang geleden hadden we het nieuws van hier aan de overkant van het Lauwersmeer dat het slecht ging met de zwaluwen. Er werden 50 nesten bekeken en 24 daarvan, daar lagen dode kuikens in. Is dat dan hier weer compleet anders? Nou, dat wil niet zeggen dat het compleet anders is. Het is wel zo dat als die zwaluw aankomt, gaat hij natuurlijk eerst zijn nest repareren. Dan doet hij een broedsel. En waarschijnlijk is het met het eerste broedsel, met het koude voorjaar, is het niet goed gegaan. Maar ze hebben gewoon ook nog een vervolglegsel, dus een tweede broedsel. Het is altijd een momentopname. En daarom dat wij het ook belangrijk vinden om elk jaar weer opnieuw een telling te doen. Om een beeld te krijgen van de ontwikkeling van een kolonie, maar ook over een wat langere termijn. Want je hebt altijd ups en downs. En waarschijnlijk dat het net op een slecht moment geweest is. Of op een slechte plek geweest is dat er wat gebeurd is. Dat is niet te zeggen. Hier hebben we er 1, 2, 3, 4, 5. Normaal gesproken maakt zo'n vogel 2 keer per jaar een nestje. Daar brengt hij gemiddeld per nest 3 jongen groot. Dus dat eerste legsel, dat kan nog wel eens mislukken. Door gebrek aan voedsel, te koud, tegenslag, vooral regen, wind en kou hebben die vogels te kampen. Maar dan zie je dat later in het jaar dat zo'n zwaluw een tweede legsel maakt. En dat komt voorspoedig tot groei. Ja. We hebben net gezien hier in Eesselstad dat bijna alle nesten die je ziet, daar steken jongen hun koppen uit. Ze bedelen om voedsel, de ouders vliegen af en aan. Dus dat komt verder prima in orde. Vorig jaar zat zeg maar deze kolonie in de top 5 van Nederland. Met een goede dikke 200 nesten is het toch wel gewoon op een heel klein stukje is het zeg maar een hele joekel van een kolonie. Je ziet hier in Eesselstad dat die nesten bezet zijn. Dat ze ook vaak tegen andere nesten weer nieuwe aanbouwen. Dus dat betekent dat die kolonie groeit, dat ze een plekje vinden. Bijna alle nesten zijn ook bezet. Dat zie je nu goed, omdat de jongen hun koppen eruit steken. Het kan net allemaal, net zo'n klein holletje. Maar dat betekent dus dat we hier te maken hebben met een hele vitale kolonie. En dat stemt ons enorm tot vreugde, ja. Dan kan je zien dus, zeg maar, dat er een nest niet terug is bezet. Oké. En die worden niet geteld? Die neem ik niet mee. Nou. Dit is een eidop. En dit is een eidop. En je kan zien dat het is niet verpulverd. Dus dat is helemaal goed. Veel afval langs de deuren. Zijn de eigenaars of is het park daar blij mee? Het is wel zo dat de mensen die hier natuurlijk verblijven, die verblijven hier maar 10, hooguit 14 dagen meestal. Ja. Dus ja, dan is dat te doen. Maar als je natuurlijk elders in het land waar ik ook tel, zeg maar bijvoorbeeld in Zuid-Holland, en het is natuurlijk dan je eigendom ook het huis. Want hier huur je natuurlijk het huis voor een vakantieperiode. Daar geeft dat soms wel wat meer strubbelingen. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. U hebt er geen dode kuikens gevonden? Wij hebben hier geen dode kuikens gevonden. En een paar keer vind je hier wel stukjes eierschaal uit het nest. En dan kan je aan die eierschaal zien of er goed een jongen uitgekomen is. En dan weet je van in ieder geval, de jongen zijn geboren. De ouders maken dat nest weer schoon. De resten van de eierschalen gaan naar buiten. En dat zijn alleen maar goede tekens. Ja. En u ziet dat het keurig recht afgezaagd, afgesneden is. Ja. Dat heeft die vogel gedaan, de jonge vogel met zijn eitand. Hij heeft op zijn snavel een eitand zitten. En dan zaagt hij van binnenuit, dat ei af. En dan kan hij eruit. Dus als je zo'n stukje ei vindt dat zo keurig netjes recht afgesneden is,
dan weet je, hier is een jonge vogel uitgekomen. Je ziet ook wel eens allemaal verkruimelde stukjes schaal en dan weet je, er is wat misgegaan met een ei, met een broedsel. Maar als je zo'n stukje ei vindt, wat keurig netjes afgesneden is, dan weet je, een jonge vogel die is in dat nest geboren. Zelf in de schaduw. Oh. Hebt u hem nog? Ja, ik heb hem. Het waait weer.